Dames en heren, de optocht dat komt er langzaam aan. De politiewagen komt nou voorbij en ook de sponsors van de optocht hebben natuurlijk een aandeel vanmiddag in deze optocht. Maar ik zie dat er straks aankomen. Daar komt natuurlijk de meest bekende muziekgezelschap van Vinrooi. En die gaan als muziek voorop. En natuurlijk is dat MMSK, zoals al jaren in de Vinrooise optocht, die de optocht openen. Ja, de MSK Sint-Petrus Bande, het Mars- en muziekkorps, wat ook al bijna 60 jaar bestaat. Nou, misschien iets minder, maar al heel lang. Die hun repetitielokaal een stukje verderop in de Hoenderstraat bij Odeon hebben. En die traditiegetrouw ook dan deze stoet openen. Ja, is goed. Ja, de Venrotse optocht. Dan voor het eerst volgens wat in Pelema stond in 1889 voor het eerst gehouden is. Ongetwijfeld waren jullie toen nog gaan naar beneden, maar het is niet ieder jaar dat er een optocht heeft getrokken, maar zolang als ik leef in ieder geval wel. En die we ook in al die jaren hebben zien groeien tot toch wel een beetje wat we dan zo willen voorzichtig toch wel een praal optocht willen noemen. Ik hoop dat de wagenbouwers van de Pila's dit jaar eens echt in de prijzen vallen en dat ze een keer na heel veel jaren de eigen cup met naar huis mogen nemen. Maar dat zullen we straks zien als de jury besloten heeft wat de uiteindelijke prijs zal zien. Nou, het gaat langzaam op dit moment, maar goed, het is gelukkig mooi weer. Er is een wolkje en een beetje wind, maar daar geven we voor niks om. Het ziet er kleurig uit, veel mensen langs de kant, dus het is even nog afwachten, want ze komen er heel langzaam aan. Ja, de Nursenoptocht dus in 1889. Maar dat was een initiatief dus van de ondernemers, want de Pielhaas als vereniging die is pas opgericht in 1939. En onder diens auspicie wordt dus ieder jaar de optocht gehouden hier. En wat je nou ziet is dus de familie van de prins. Die pakken dus groots uit. Ook een traditie dat familie en alle aanverwante artikelen die ze ook maar gemobiliseerd kunnen krijgen, die treien dan met in de optocht. En dit is een prachtige prinsenwagen van hieruit. Ik sta hier boven op het bordes van het oude raadhuis. En als je dan in die Hoenderstraat aan ziet komen, dan is het net hier een hele grote telescoop. Daar ligt het, want die steekt bijna boven de daken van die appartementen uit. Volgens mij op de maan gericht, want daar zitten ze nou te boren, geloof ik. Daar zijn ze nou een gat aan het boren. Zo even jongens, wat zet je er gruts op, hè? Op groots op vastelavond. We zien groots op alles op hier Rooi. Dat is toch geweldig, hè? Succes nog, hè? Zo, en hoe groot ben jij? Hoeveel als ik ben? Dat je bent. Keigrut, echt keigrut, ja. Hou het maar vol zo. Ja, dat ga ik zeker doen. Hè? Oké. Zo, dames en heren. Het is een geweldig gezicht. De Prinsenwagen van Rooi. Ik moet eerlijk zeggen, jarenlang de optocht te zien. Maar de Prinsenwagen met dit formaat, met deze uitstraling. En ik zie op de achtergrond het trio. Dat is echt fantastisch. Die jongens die zijn niet kapot te krijgen. En ik hoop dat ze straks hartstikke groot mogen zien als de prijsuitreiking plaatsvindt.
Ja, en dan zien we dus Prins Rob Zo, ten Hurste Gerry, hoe staan. groot ben ik even vanmiddag? Ja, ik ben kei trots op mijn familie, hoor. En op mijn broer dan hierboven op de wagen staat. Het is het belangrijkste toch wat er is, hoor. Oké, meisje, succes hè. We zien Prins Rob ten Hurste samen met zijn adjudanten Berry en Twan. Die prominent in beeld staan op de wagen. En dan is er nog ergens vorst Leon verstopt. Geweldig trio. Ik vind het hoog weg voor mij, maar het ziet er fantastisch uit. Doei! Nou zien ze dus duidelijk in beeld. En vorst Leon staat dus onder het prinselijke trio. Prachtige wagen. We hebben hier in Venrooy tegenwoordig een hal. Waar die zowel de wagen van de Pierla's als van de Hazekeutel gemaakt worden. En er trekt dus nou door naar het Schouwburgplein om door het défilé af te nemen. Toch een heerlijke kunst, want dan moet hij eigenlijk helemaal draaien. En nu zit hij hier ook al bijna in de tek. Hij is ook wel heel hoog, moet ik zeggen. Er zijn voorschriften gewoon hoe hoog in de wagen moet zien. En ik heb zo'n idee dat deze er net overheen gaat. De tweede wagen in de optocht van Venrooy is van de jubilerende Hazekeutel 5x11. En als ik kijk, nog zo'n geweldige wagen. Net als de wagen van de Pilar zelf. Jongens, fantastisch werk geleverd. En een geweldige wagen om te zien. Met alles met 5x11. En de jeugd gigantisch enthousiast op deze fantastische jubileumwagen van de Hazekeutel. En hier ziet u dan Vorst Guus en zijn trio van de Hazekeutel. Adjudant Stijn, adjudant Maurits en hun eigen jubileumprins Miek. 5 Ja. 11 Hazekeutel. Geef up. Gewoon doorgaan tot je er binnen neervalt. Dat is knijden. En de Tour de France die hebben ze dus gemist. Maar bij de Rooise Bing Bang Tour, daar zien ze dan wel geweest. Het eerste gat, dat zit even in een optocht. Maar er komt in ieder geval een veelbesproken prinsenwagen, of een wagen in ieder geval uit Oelderen. De hit, de Pelemaas en misschien wel de landelijke kranten gehaald. Vanwege de uitvoering van die geweldige mooie kratten die er op de wagen staan. En ik ga even kijken. Ik ga nog immers ontmoeten, ik moet niet te ver weg. En daar ligt een eindselganger. En die vindt dat de humor op straat ligt. En waarom ligt de humor op straat? Ja, man, de humor op straat. En het mooiste is, de mensen snappen het ook nog. Snappen ze het ook nog? Dus, De volgende platte humor, ik zeg niet maar, net is Ja. 3 centimeter dikker. wat zeg je? Ja, 3 centimeter dikker. Dat zeg ik.
Of niet dan? Maar humor, het is zo'n simpele humor. Mensen moeten zien. Ik heb net 2 lantaarnpalen gesproken en die hebben met elkaar afgesproken net dat ze zo vanavond samen uitgaan. Oké, nou dan wordt dat heel wat, hè? Dan krijgen we nog een lichtjes op toch ook. Dat doen we, ja. Die mensen die uit Ulderen, die kregen dus opdracht om het af te plekken. Ik heb begrepen dat ze er in een uur met klaar waren. Het is eigenlijk een ode aan de jubilerende carnavalsvereniging de Spurrimukken uit Ulderen. Want die vieren dit seizoen namelijk hun 8 keer 11-jarig bestaan. En ze hebben nou als subtitel hebben ze rooi loopt een blauwtje op. Misschien dat er iemand genomineerd kan worden voor het Holtere Pulke. Maar het is natuurlijk wel zo dat in de reglementen staat dat in ieder geval tot nog toe reclameuitingen gewoon verboden zijn. Dat is zo. De helft hebben ze dus gesponsord gekregen van de brouwerij en de rest hebben ze zelf opgedronken. Beweren ze. En het commentaar van de Pielhaas, dat is, regel is regel en wellicht wordt dan deze regel in de toekomst aangepast. Maar in ieder geval dit jaar nog niet. En dan kregen we nou de jeugdprinsenwagen uit Ulderen. Ook uit het jubileumjaar 8 keer 11 van de Spurribuk. En hier zien we op jeugdprins Timo de Nurste, jeugdprinses Bo de Nurste. En ze worden dan vergezeld door de jubileumprins van dit jaar, prins John de Nurste. De Spurrimukken uit Ulderen. En dan denk er aan al die wagens, er zitten heel veel uren werk aan. Wat dat betreft zien we in de loop der jaren ook dat het een hele ontwikkeling daarin geweest is. Want de eerste wagens, dat waren allemaal vlakke, platte, duk met een trap erop. En later kwamen het ronde en er kwamen ook de kunstenaars in het werk. Want je moet echt kunstenaar zien om zo'n vormen aan zo'n wagen te geven. Want er zit allemaal ijzer en ijzerdraad aan. Papier maché, dat weet ik niet meer. En dat is allemaal polyester tegenwoordig. De vastelavondsclub De Wallis. Boer zoekt vrouw. Dat is natuurlijk een heel bekend televisieprogramma en wellicht dat op zijn dorp wel een rijke boer zit die een vrouw zoekt. Zo. Ze hebben zelfs een eigen televisieploeg bezig in de optocht. Ik zal eventjes aan de cameraman van vragen. Jongens, heb je de vrouw al gevonden? Nee, we zijn nog aan het zoeken. Je zit nog hard aan het zoeken. We zoeken nog deelnemers. We zoeken nog deelnemers. Ze zoeken nog deelnemers. Dan moet je even meer langs de kant. Ja, we hebben nog veel te doen. Even wat van het tikkeren en dan komt dat goed. Ja, dat komt zeker goed. Ja. Oké, succes. Boer zoekt vrouw.
Dan komt er wel een heel interessante groep aan. Dat is een actiegroep. De actiegroep Gennenaam. Die het hebben over de kermisprijs. Want zoals iedereen het kunnen lezen in het Pelemaas, de kermisprijs in 2019 omhoog. En dat kan wel van 10 tot 25% kan dat wel zijn. En heeft zich dus een comité gevormd, Gennenaam. En die stelt zich ten doel om in ieder geval zo laagdrempelig mogelijk te halen in Venray. En ze hebben daarvoor het kikkerspel. Ze hebben ook een bon in de Pelemaas laten. En daar kunnen tegen inlevering van deze bon kunnen dan gratis deelnemen. Neem even contact op met die club. Vandaag gaan we kunnen winnen. Allemaal knuffels, meneer. Allemaal knuffels. Als ze maar in het mandje staan. Als ze maar in het mandje staan. En waarom zitten ze nou niet in het mandje dan? Nou, ze moeten er staan. Oh, ze moeten er nog staan. Oké. Dat gaat wel goed. En heb je prijs genoeg? Genoeg. Okay. Oké. De jeugdprinsenwagen van de Hetsbulen, van de Hei. Wat ik nou wel mis in een optocht, dat zijn eigenlijk de muziekgezelschappen. Voor jaren terug was het zo dat alle wagens of groepen van een bepaald dorp, die weer vooraf gegaan door de plaatselijke fanfaren of harmoniemen. We kregen nou het probleem dat er steeds minder muzikanten, geloof ik, te vinden zijn die 2 dagen willen trekken. Want tenslotte hebben ze zelf in hun eigen dorp hebben ze ook allemaal een optocht. En nou is het wel zo natuurlijk dat al die praalwagens flink wat herrie hebben. Die zijn allemaal flink versterkt. Dus dan is het als muziekgezelschap ook niet fijn om daar bij te lopen. Want we kunnen zelf nog niet eens huren blazen. Die dingen, dat gaat de decibellen van de truit weer bovenuit. De Nijbuurt uit Meerselen. Ja. De Nijbuurt uit Meerselen. Dat is altijd een rijden voor een feestje. Ook een prachtige praalwagen. Kom er eens even bij. Zo, ik ben betast. Was dat vervelend? Nee, eigenlijk niet, maar ja, dat moet er niet een keer hardop zeggen hoor. En me too? Me too, ja. Me too. Ook betast. En ook niet vervelend? Och nee, het valt wel met. Komt het omdat het vastelavond is? Ja, dan is alles niet erg. Dan mag het ietsje meer zien. Oké, succes hè. Dag. Hier hebben we dus er is altijd tijd voor een rijden voor een feestje. Dat is de Nijbuurt uit Meerselen.
Zo, en zo komt het in een klein dorp, net als Merselen. Kom eens even hier. Een klein dorp als Merselen, groot in de optocht. Dat is toch geweldig, of niet? Ja, zeker. Iedereen doet mee en iedereen het feest. En van welke buurt zit je dan? Van de Nijbuurt. Van de en wat is de Nijenbuurt in Merselen dan? De Nijbuurt is de Koppelenberg, de Wethouder Puppenstraat en de Pastoor van Poelenstraat. Dat is toch al een oude buurt als je het goed hebt, of niet? Die blijven steeds van mij. Steeds iets nieuws en steeds feest. Oké, nou, dan feest maar verder. Jo, hi. Vastelavondsgroep de Beunverkers. Met een boot vol biersten gaan we deze vastelavond flink feesten. En dat de steenboot Willy 1928 heet, dat zal ook best wel een reden hebben. En dan vraag ik me af of Stiem of dat niet stoomboot moet zijn. Zo, goedemiddag. Als de raket, kom je vandaag nog op de maan of niet? Dat is wel de bedoeling, ja. Dat is wel de bedoeling, dat je dan nog terecht komt. Ja. En wanneer wordt de lancering vanmiddag gedaan? Ja, na de optocht. Na de optocht. En waar is het dan te doen? Merselen. In Merselen. We moeten met z'n allen naar Merselen komen dan. Ja, zeker. Ja, Dan zien we dat. ja oké. Groot dorp Merselen. Wij gaan als een raket deze vastelavond. Zo, jullie gaan in de schijnwerpers. En waar gaan jullie naartoe? Naar de Prins van Rooij. Naar de Prins van Rooij. En waarom heb je die mooie strijdwagen erbij? De onderscheiden we zien. Dat is de onderscheiding of dat is het pronkstuk van het... Oké, succes. Dat is het pronkstuk van jullie. Ja, zeker. Ja, zeker. Dat was dus de carnavalsvereniging Melisse met schijnwerpers. En Melisse, dat is een plant. Die behoort uit het geslacht van de lipbloemen. Het grote dorp, de grote buurt, komt voorbij. Onze prins zingt zoals hij gebekt is. Buurtdorper Vloedhof. Laat je jou zo maar knippen. Laat je jou zo maar knippen. Thema dus op de wet op de privacy.
De jeugdprinsenwagen van de Zagenwetters. Met jeugdprinses Dana de Urste. Met Narinneke Isa. Met jeugdvorst Giel. En de leus van dit trio die luidt jeugd vastelovend 4x11. Wij als trio voorop en Gilly volgt vanzelf. De prinsenwagen van de Zagenwetters ziet Meerselen. Met prins Jelle de Nurste, naar Paul, prinses Fieke, naar Rinneke Anne. En hun leus, want ze hebben allemaal een leus natuurlijk, doet allemaal met. Blijf niet thuis, want dit jaar wordt het een groot gekkenhuis. Royse Vrolly. Zie jullie ook beren op de weg? Zo, goedemiddag, meneer Beer. Wat ziet jij doen in de optocht? Goed bezig. Beren goed bezig. Oké, dan blijf mijn beren goed bezig. En oppassen, hè? Ja, dankjewel. Zo. Ja. Roy bierstig mooi. We zien er al 5 jaar uit met. Zou jij mijn suikertante willen zien? Ik ben ook suikertante. Ja. Een stukje voor mij. Een tante. En blijf ik op de ganse optocht? Ja, de ganse optocht. Oh, daar ben Ja, ik toch Super gezellig. hartstikke happy met. Ja. Succes. Dankjewel. De Joekskapel luistert even uit het vuile. En wat lopen ze toch lekker te dartelen hoor. Samen uit. Wij zien Grots op Gansrooi. Een groep vendeliers. Wil, waarom zien ze Grots? Zo, goedemiddag. Waarom zijn jullie zo enthousiast en gerust? Dat dit het mooiste feestje ooit is. De optocht is zo mooi, we moeten metmaken en wij hebben er altijd zoveel plezier in. Hoeveelste keer is dat jullie meedoet? Wat zegt u? Hoeveelste keer is dat jullie meedoen? Oh, dat weet ik niet, dat wordt aan iemand anders gesproken denk ik. Heel druk zijn we al metgelopen. Heel leuk. Ja. Oké. Veel plezier dan nog. Dank u wel, dank u wel. Hi, inmiddels zijn we aan nummer 31. De wagen, prinsenwagen van de Darter de Veulen.
En als ik het goed heb, is dit de jeugdprinsenwagen van het Dartele Veulen. Die als altijd prachtige wagens gebouwd hebben. En ik weet vanuit de historie dat het Veulen een van de eerste waren die dit soort wagens zien gaan bouwen. En dat was in de 80er jaren. En inmiddels zijn alle deelnemers in de optocht overgegaan tot deze prachtige wagens. Prinses Meike Vorstewam. En hun motto, vastelovend in het Veulen, buitenaars gezellig. Het centrum. Het waarzeggersschilde. Ik zie wat gij niet ziet. Ja, die kunt ze nog wel even inhouden. Hè. Kunt ze me echt aan de toekomst voorspellen dan? Moet ik even een kaart trekken? Gisteren niet te veel gedronken, hoop ik. Nee, dat klopt. En je hebt geen kater. Nee, ik heb geen kaart. Je trekt geen de katerkaart. Alle mensen die gisteren niks gedronken hebben, die trekken de katerkaart. Dus dat zijn allemaal dezelfde? Allemaal dezelfde. Een fris gezichtje, die hier mooi even op toch staan en die doen dat helemaal goed. Top. Oké. Vastelovensclub de Trekvogels. Wij zien zo gek als een nar, daarom trekken wij de kar. En dan van het buurtschap Overbroek. De Hoef. Met 2 prinsen in de straat dansen wij als koning en koningin in de maat. En het buurtschap Overbroek, dat ligt in de buurt van Luurne. Het heeft geen plaatsnaambord, dus je weet ook niet wanneer je erin en wanneer je eruit zit. Ze hebben wel een mooie praalwagen. Buurtschap Overbroek, dat moet er ongeveer bij de Brevenneweg zoeken. Er staan ongeveer 30 huizen en daar hebben we ongeveer 75 inwoners. Die hebben er volgens mij allemaal wel een steentje bijgedragen aan deze wagen. De jeugdprinsenwagen van het Knalleke. Knalleke in Luurne. Met jeugdprins Jannik ten Eerste, jeugdvors Joep en jeugd naar Sam. Deze 4 dagen gaan wij alles geven om samen met Olly een mooie carnaval te beleven. Jullie zitten geweldig aan dansen op straat. Ja, jullie gaan niet eens weg, want we hebben toch nog prachtig weer. En ik zie dat je genderneutraal zit, hè, van links en rechts, van voren, van achter, anders. Ja, juist. Zit er goed in, meen ik. Ja. En nou nog een stukje flink er tegenaan, hè? Jazeker, nog een stukje te gaan. Dat komt allemaal goed. Hey, goedjes. Doei. En dan komt dan eindelijk de eerste wagen van de knulletjes, van de jeugdprins. En hier hadden we dus jeugdprins Jannik ten Eerste met jeugdvors Joep en jeugd naar Sam. En allemaal knulletjes op de wagen.
En dan zien we de grote Prinsenwagen van de Knullikes aankomen. Met Prins Rob ten tweede. En zijn leus is, wij blijven gaan. Ja, dat moet hem natuurlijk ook wel, want anders komt het niet vooruit. Zo, goedemiddag. Even als begeleider van de wagen. Dit is een van de eerste wagens in de nieuwe stijl. Ja, zeker. Het Gewalt is nog zelf gebouwd, hè? Ja, zeker, zeker. Hebben ze mooi hun best op gedaan. En dit is nu de eerste keer? Ja, zeker. Zeker de eerste keer polyester. De eerste keer met polyester. Ja, ja. Hij is de bouwer. Ja, zo zie je maar. Het is juist maar dat ook Leunen opnieuw begonnen is en met andere wagens bouwen dan in het verleden, toch? Ja, dat zien we wel. Hè. De afgelopen jaren hebben we altijd zelf gemaakte wagens gemaakt. Van papier maché. Dit jaar voor de eerste keer. Naast Prins Rob ten tweede. En een polyesterwagen. Echt top. Echt leuk. Wat je het zien hier. De eerste polyesterwagen in Leunen. Je hebt het in ieder geval langs de volgorde met echt zelf bouwen, hè? Dat was eigenlijk onze bedoeling, maar ja, dit jaar hebben we toch besloten om toch een polyesterwagen aan te schaffen. Succes! Dank u wel! De polyesterwagen dus van de Knullikes in Leunen. De mannies wordt dan de M tussen aanhalingstekens staat. Wat dat zeggen willen we, maar hier kunnen nog een punt aan zuigen. Die puntjes te zuigen? Ja, dat hebben we bij ons, ja. Kijk, mooi ziet het eruit. Ja. Maar toch. Daar zet ik een punt achter. Maar hier kunnen we wel een puntje aan zuigen. Hartstikke. Niet knabbelen. Zuigen. Niet bieten. Oké. De Vastelavensclub Mooi is anders. 6 keer 11 is voor ons nog wiet weg. Dus die zijn net opgericht zijn. En zo te zien is dat hebben ze er meteen flink uitgepakt. Want het is hier het vielen al aan praalwagens die allemaal hier bij die Vastelavensclub huren. De Vastelavensclub Mooi is anders. De Vastelavensclub blijven gaan. Als ridders heersen wij over het Pielreuzenrijk. Zo vieren wij 6 keer 11. Super chic. Dat is ook een club uit IJsselstein natuurlijk. De Pielreuzen. De ridders van het Pielreuzenrijk. Daar stikt het van de Vastelavensclub daar in IJsselstein. Het is terug. Het zonnetje schijnt een heel klein beetje. Wat vinden van de optocht? Ja, geweldig. Ontzettend grote wagens erbij zitten. En wat vinden je mooi aan de wagens? De kleuren. En de logo die ze erop hebben. Ja, dat is het belangrijkste, dat is vastelavond, hè? Zo, en eens even aan de non vragen. Wat vind je van de optocht? Superleuk, heel mooi. Superleuk. Wat vind je er leuk aan? De humor. Ja, zeker weten. Waar haal je die vandaan? Overal. Grappige gezichtjes van de poppen. En het is lekker weer, ondanks alles, hè, wat dat betreft. Valt niet tegen, hè? Nee, echt niet. Veel plezier dan. Dankjewel, jullie ook.
de poppenkram. Wielstut bij een poppenkram. En dan zag je dan die poppen gaan. Van de groep B4. En nou komt er een groep aan. Ja, Pila's en Pilazinnen. Hier komt een van de deelnemers die al jarenlang de optocht met hun ideeën opfleuren. En iedere keer hebben ze weer een geweldig idee. En ook deze keer de Steven, een van de diehards in de Venrooyse optocht. Al jarenlang. Dat is dus de Steven. Zoals Wil ook al zei, jarenlang hier voeren ze hun act op hier in de Roodse Straten. Wat de act dit jaar, hè? Heel apart, het kost wel wat Steven, maar we komen er wel. Maar je brengt ze wel weer heel thuis allemaal, hè? Allemaal, Hansklok, kan niet anders, hè, dus daar kunnen we van op vertrouwen. Weet ik het hoeveelste keer dat het is dat jullie aan de optocht meedoet? Ja, dit is de 42e keer. Nog 2 jaar hebben we gezeten en dan is het mijn moment om ermee te stoppen. Met een jubileum 4x11. Dan is het heel mooi geweest en dan gaan we het op een andere manier vieren. Oké, nou, succes en dan de komende 2 jaar zien we jullie nog. Zeker, ongetwijfeld, zeker. De buurt, de Puttenweg in IJsselstein. En die gaan alles op alles zetten. Waarbij de windval volgens mij af en toe wel spelbreker is. De hotknallers. De hotknallers plus met bekakt. Zo. Zo, dat ziet er allemaal Zware lucht is het, zware lucht. Nee, het is bekakt wel. Ja. Nee. Hoe komt dat nou allemaal? Ja, het is gewoon kakmensen zien dat. En welke mensen zien dat dan? Uit IJsselstein. Uit Ja, maar zijn die allemaal de eerste tegenwoordig zo bekakt dan? Nee, maar je moet mij wat spelen met carnaval. Ik heb op de kerkdorpen meestal die ervaring niet. Nee, daarom doen we dat spelen. Dat vinden we leuk. Oké, je wilt even opvallen. Ja. Oké, dan val maar lekker op. Verder met poetsen, want het is een zware lucht wat er hangt bij de wc's. De lucht moet wel schoon blijven. Dat ook dit, dat ook dit. De jeugdprinsenwagen van de carnavalsvereniging de Pielreus uit IJsselstein. Met dit jaar jeugdprins Martijn de Nurste en jeugdvorst Bas. IJsselstein dat in de loop der jaren altijd heel sterk eruit gekomen is als het gaat om prijs met prinsenwagens. Goed. Wat een prachtige wagens, ook de jeugdprinsenwagen, die werden steeds groter, hè? Ja, dat klopt, die worden steeds groter, ja. En hoe lang hebben jullie nou aan zo'n wagen gebouwd? Wij zijn vanaf september, oktober beginnen wij zo'n beetje.
aan de wagens te bouwen. Bot je dan allebei de wagens of alleen de jeugdprinsenwagen? We zijn met één team die allebei de wagens bouwt, ja. Jawel. En dan heb ik wel eens begrepen dat er van tevoren een weg uitgestippeld moet worden waar die wagens dan rijden. Want die mogen zo natuurlijk niet op de snelweg komen. En die kunnen niet onder andere die viaducten door. Dus er wordt wel goed over nagedacht worden hoe ze die dan in het dorp krijgen. Dit is de jeugdprinsenwagen van de Pielreuzen uit IJsselstein. Met jeugdprins Martijn de Nurste en jeugdvorst Bas. En dan kregen we de grote prinsenwagen van de Pielreuzen. En met in het 6x11 jubileumjaar prins Peter Potte II en prinses Fiona. En dan zijn natuurlijk prins Peter II. Zijn er ook al 2 Pottes prins in geweest. Ja, en achter de prinsenwagen van IJsselstein komt dan Tinus Klee. En de tekst was: heb respect voor anderen, dan hebben anderen ook respect voor jou. Vecht voor de mensen die ook goed voor zien en trein niet overlien. De Luntseweg. Hutje mutje onder de nieuwe deken. Meneer. Wat fijn dat je er zoveel gebeden, dat we zo'n fijne terug en optocht hebben. Ja, natuurlijk. Ja, met Harry Zegen natuurlijk. Hè. En ik ben blij dat ik even terug zie in Werrij. Ik vind het geweldig hier bij die Peerlaars. Ik heb mijn staf meegebracht. Dus het is allemaal hutje mutje. Je hebt dat helemaal fantastisch gedaan en gezorgd dat we heel mooi weer hebben, ondanks het slecht weer van de afgelopen tijd. Fijn dat je er ziet. Dat komt helemaal goed. Hartstikke bedankt. Vertellen? Klein beetje. Kunt bijna. Als ik hier ben, dan mag ik het voor het vet dadelijk voor het zeggen hebben. Wat gaat er dan doen? Oh, dat weet ik nog niet. Daar moet ik nog even over nadenken wat we allemaal gaan doen. Wat er allemaal gaat veranderen. Maar ik denk dat het wel goed komt, of niet? Sorry? Ik denk dat het wel hartstikke goed komt. Dat komt helemaal goed. Ja, dat komt helemaal goed. Daar hoef ik niet bang voor te zien. Wil jij dan de pastorie poetsen? Nee. Daar heb ik iemand voor. Oké, goed zo. Hutje mutje onder de deken. En dan kregen we de jeugdprinsenwagen van de Karkelingers uit Kasselen. Met jeugdprins Ties de Nurste, jeugdvorst Teun en jeugdnaar Juri. En het thema van de wagen, dat is de verhuiswagen. Uit Kasselen. De Schansenknuppers. En dan komt er een correctie, want het is jeugdprinses Dewi die erop staat. Jeugdprinses Dewi met jeugdvorstin Janne. En dan hebben we prins John en adjudant Bas en adjudant Ed, die doen ook met.
Dus het is niet alleen de jeugdprinsenwagen, maar ook de prinsenwagen van Kasselen. Wij vissen achter het net. Het draait toch altijd om de knikkers, hoor. Ja? Ja. Zo. Geluksknikker hoor. Dat ken ik goed gebroken, mevrouw. Hey, hoe lang doet je hier nog wel met aan de optocht? 55 jaar. 55 jaar. En precies, Hoe lang? Wat? hoe lang doet je hier al met samen aan de optocht? Oh, vanaf mijn 4e, hè? Ja. Hey, en Wil, pas op hiervoor, hè? De moeten niet willen. Al die shit. Al die shit, nee. We willen geen shit. Nou jongens, ik zit er weer geweldig uit. En succes het net zo'n stukje van de optocht. Dan Prachtig weer, wat wil je nog meer hoor? de deken net goed voor ons geboeien in Maastricht of in Remun, denk ik. Ja, dat denk ik ook, dat weet ik wel zeker. En een telegram en een e-mail sturen en bedanken voor het... Geluksknikker. Ik stuur hem met een geluksknikker. Ja? Nee, dat vergeet ik niet. Zeker niet. Succes! Ja, het was, ja. De slagwerkgroep van Sub Matri Tutela uit Oostrum. Dat is Latijn, Sub Matris Tutela. Als je dat wat vrij vertaalt, betekent dat gewoon van onder moeders paraplu. En dat hebben we gelukkig vandaag niet nodig gehad. Een van de weinige dansberichtjes in de optocht. En wij zien ook nog de laatste dansberichtjes. Want wij hebben de laatste plastic rietjes. Dus jij ziet mijn favorietje. Moet ik even een rietje pakken, even wachten. Kijk. Jij ziet mijn favorietje. En zuinig op zien, want het zijn de laatste plastic rietjes. Oké, succes, dankjewel. Hoi. De dansmarietjes die dansen met rietjes. En dan kregen we de jeugdprinsenwagen van de Karkelingers. De Karkelingers uit Oostrum. En hier hadden dan jeugdprins Ties ten Hurste. Met jeugdvorst Tijn en jeugd naar Juri. En hier hadden dus een verhuiswagen. En dan zien we toe aan de lijste wagen, de lijste praalwagen, de lijste prinsenwagen van de Karkelingels. En die achteraan mogen rijden omdat ze het vorig jaar dus winnaar zijn geweest van de Pierlaas Cup. Deze wagen heeft als thema Halloween. En er staat op prins Luc ten Hurste met zijn adjudanten Lennart en Willem en naar Wietse. Van de Karkelingels uit Oostrum dus. Die het sluitstuk vormen van deze zoveelste Venrotse vastelovensoptocht. Zo Pielazen en Pielazinnen. We zijn zo langzaam aan de laatste grote prinsenwagen van de Venrooyse optocht. De prinsenwagen van Oostrum en die jongens die zijn de afgelopen jaren het meest succesvol geweest in de optocht. Die hebben al 3 keer, als ik me goed herinner, de Pierlaas Cup metgenomen. En ik ben benieuwd wat er dit jaar gaat gebeuren. Want de jury zal het gegarandeerd niet gemakkelijk hebben. Dit is het sluitstuk van de optocht. Ik wens jullie allemaal nog een schone, fijne vastelovend. Een mooie vastelovensdinsdag. En we hebben geluk gehad in Venrooy. Want ik denk dat Harry Smeets een extra keers aangestoken heeft.
dat we dit prachtige weer hebben gehad. En veel publiek langs de kant. Daar kunnen we met z'n allen heel trots op zijn. En we hopen in 2020 ook allemaal weer langs de kant en in de optocht. En liefst allemaal mee te doen in de optocht. De prachtige optocht hebben we voorbij hebben zien komen hier in Venrooy.